Het is weer bijna tijd voor oliebollen en vuurwerk. Lekker knallend het nieuwe jaar ingaan. Voor veel mensen een hoogtepunt. Maar voor dieren die bijvoorbeeld hier bij Dierenasiel Zeeuws-Vlaanderen zitten, een mindere tijd van het jaar. Reden genoeg om wat tips en tricks te vragen om ook het nieuwe jaar met je huisdieren goed in te gaan. Dat is heel erg lastig. Voorgaande jaren hebben wij medicatie gebruikt eigenlijk om ze rustiger te houden. Vervolgens is bewezen eigenlijk dat dat geen effect heeft. Ze worden rustiger, maar de knallen komen nog 10 keer zo hard binnen. Tegenwoordig proberen we eigenlijk alles zo normaal mogelijk te houden. We kunnen verlichting aanlaten, misschien een muziekje, maar voor de rest moet eigenlijk alles wel zo normaal mogelijk blijven. Volgens Amanda is het lastig om specifieke tips te geven, want er zijn er heel veel. Iedereen kent zijn dier het beste eigenlijk. En handel op je gevoel wat voor jou het beste is. En kom je er echt niet uit, kijk dan zeker voor deskundige hulp. En is dat een extra knuffel, is dat een kluifje? Ben je niet thuis, laat je dier thuis. Zet de lichten aan, rolluiken dicht, dat dempt al heel veel geluid. Zet de radio aan en dat kan echt wel heel veel schelen. Niet alleen honden kunnen heel veel last hebben van het vuurwerk, maar ook katten kunnen er erg bang voor zijn. Ja, zeker wel. Ja, zeker ook katten die op straat die naar buiten mogen. Probeer ze op tijd al binnen te houden. Ze zijn nu al bezig met vuurwerk afsteken. Op deze manier raak je juist je huisdier kwijt. Zorg ook zeker dat die gechipt zijn, honden en katten. Want als ze dan gevonden worden, dan kunnen ze terug herenigd worden. En voor wie tijdens de feestdagen ook het huisdier lekker wil verwennen? Ook wat vlees, een kluifje. Ook wat je hond of kat lekker vindt. Ja, zeker. Maar het liefst geen mensen eten.